gewoon een keertje gewoon klaar zijn, die petjes. Ga je haar maar gewoon weer een keertje doen. What he says. Wat is het? Gevaarlijke FIFA-meid. Petcom. Ja, ik vind het leuk. Een petje bij vrouwen, geweldig. Ik hou ervan. Ik vind het ook wel leuk. Nou, dit kan je bijvoorbeeld dus niet dragen. Nee. Het ziet er gewoon niet uit. Beeld je even een vrouw in die een mooie paardenstaart heeft en dit petje opdoet en de paardenstaart hier doorheen doet. Ja, ik vind het gewoon nice. Je ziet natuurlijk heel veel stijlen, mensen met petten. Je hebt natuurlijk een tijd gehad dat mensen hem zo, weet je, helemaal recht zo droegen. Je kan niet slecht gaan met een pet, dat lukt gewoon niet. En dan heb je een bepaald soort types die dragen hem zeg maar zo. Dat doe ik zelf ook wel eens. Yo, Stefan Skinto. Als je zo op mij afkomt, dat is een sick no-go. Maar bij deze hoort hij zo. En dat noem je een beetje zo een dad cap. Nee, echt zo'n standaard homo nu. Nee. Yeah. Je moet wel een beetje ladylike. Je moet wel ladylike komen en het soort van zo dragen. Ik voel me heel lelijk nu. Zie je, pet niet dragen. Vrouwen met een petje, ik denk dat het kan. Ik vind het leuk. Ik vind het geweldig. Ik vind petten gewoon niet kunnen, joh. Het mag gewoon een keertje gewoon klaar zijn, die petjes. Ga je haar maar gewoon weer een keertje doen. Hey. Hey. Ze draagt zomaar een pet hebben onder een trouwjurk. Wat? Oh my god, met een jurk en dan die pet. En ik vind het leuk hoe zij die stijlen combineert. Dat hele stoere met zoiets heel vrouwelijk, zo'n jurk. Ze heeft een trouwjurk aan en hakken. En doet daarboven een pet. Ik ben confused. Juist die mismatch, die vind ik top. Ja, zoals ik al zei, petten kunnen niet. Want je ziet daar gewoon, het is gewoon helemaal top hè, wat ze aan heeft. Ik vind één ding niet zo mooi in de foto, is dat ze hem recht pet draagt. Heeft. Festival seizoen 2017, iedereen loopt zo. Ja, dan mag de pet niet drukken. Ja, Sporty Spice. Sporty Spice. Ja, dat was ook de minst leuke van allemaal. It's a lie. Dat, zo heet het helemaal niet. Nou, die deed het toch echt wel een stuk leuker. En je kon tenminste ook nog zingen. Het heet Dead Cap. Nou, ik wil het niet eens een naam geven, want dan geef je de aandacht aan. Het verdient geen aandacht. Dragen. Deze. Drop het alsjeblieft. En drop het niet op je hoofd. Ik zeg dragen. Dragen. Petje op. Ik ben wel benieuwd, wat vind jij? Dragen of droppen? Laat het weten in de comments of je hetzelfde vindt als wij.